Ik ga net herhalen wat ik lezen heb op internet. Maar het is gewoon schandelijk wat mensen scrollen roer. Het gaat echt om mensen filmaatje, deermaatje. Nou, ik vind het echt net kennen. Burgemeester Anja Haga is schrokken van de hudde reacties op de plan. De AMV'ers worden onderbrocht in dit bedrijvencentrum in Damwoudt. Dat moeten ze om wennen, dat snap ik heel goed. Daar heb ik mee praat en dan merk ik dat mensen zeggen van... ja, wat betekent dat voor uw veiligheid? Wat maar wij verwachten? En dat vind ik hele reële vragen. En meestal hou ik heel veel tron, dus dan denk ik meestal dat het iets AZC wordt. Of dat is het dus al hier net, het zijn gewoon statushouders. Alleen nog omdat ze jong zijn, zetten we ze bij... en was zodat we de begeleiding er goed regelen kunnen. Zorgorganisatie WeCare van het Jereveen begeleidt de AMV'ers... en houdt 24 uur dijs zicht op de jongerijn. Ze gaan allemaal naar school toe, ze gaan naar de internationale school. En de begeleiding die ondersteunt de kinderen ook bij hun dagelijkse taken. Maar ook het leren aan vaardigheden. Samen koken, samen eten, samen opruimen, schoonmaken. Gewoon wat Nederlandse kinderen ook thuis hebben. En daarna gaan ze net als onze eigen kinderen ook gewoon naar bijbaantjes, sport toe. Dus het is net zo dat zij midden in de nacht dat porn uit erin kennen? Nee, absoluut niet. Nee. Over het algemeen gaat dat heel goed met deze jongeren. Voor sure ik echt geen problemen. Maar wil ik echt van mensen serieus aan ze weten hoe het rint... en dat ze echt bij ons komen kunnen als het net rint. Ik wil met iedereen zijn vragen beantwoorden hierover. Want het zijn geen enge beesten die wij opvangen. Het zijn gewoon kinderen. Kinderen die hier zijn gevlucht uit een oorlogssituatie, uit een verschrikkelijke situatie. En dat er natuurlijk wel een kleine groep is die het misschien niet fijn vindt of misschien heel negatief is. Maar gelukkig is dat maar een kleine groep.